Ja, ik ben best wel met een heel groot avontuur bezig. Wat natuurlijk oorlierlien al ontstier bij u van wat kunnen we nou nog doen, wat we eigenlijk nog net dien hebben. Een plaatmeidje met een volledig orkest. En we hier natuurlijk wat opnames jongen van het Noord-Nederlands Orkest, ik bij Lowlands en zo. En toen dacht ik, nou, dat is natuurlijk echt heel erg uit de regio. Vroeger weer dat het Friese orkest, dat is opgegaan in het Noord-Nederlands Orkest. En we hadden de laatste keer met hun spelen 24 juli bij Summertime. En dat was ook een fantastisch mooi evenement. Dus we hebben contact gezocht en nou, we hebben voort heel positief al hier. Nou, een hele lange wei. Noemen arrangementen met arrangeurs, met dirigenten importeren. En uiteindelijk ben we uitgekomen op een heel album van 12 nummers, met 6 stikken die we al eerder uitgebracht hebben en 6 nieuwe stikken. En dat ben we hier nou aan het opnemen. Let's do the beginning. Oh, die derde, sorry. Dun, dun, dun. Ja, die. Ja, net iets lager. Ja. Yes, great. The last note, let's give it an accent. Ja, de kast is echt uit mijn jeugd. Dus ik heb luid zingend al die nummers in mijn jeugd voorbij horen komen. Normaal spelen wij natuurlijk de grote klassiekers, Brahms tot Beethoven. Maar het Noord-Nederlands Orkest is ook een heel veelzijdig orkest. Dus ze zijn al gewend om ook uitstapjes te maken naar de popmuziek. En ja, dit is natuurlijk een heel bijzonder project om samen met de kast dit album op te nemen. Ja, het moeilijkste voor het orkest voor ons is om de timing goed voor elkaar te krijgen. Wij zijn net gewend om op een klassieke manier heel breed en mooi romantisch te spelen. En hier moeten we samen met de band zijn. Dus dat zijn echt twee werelden die bij elkaar proberen te komen. Ja, van deze take vond ik de brug heel veel sterker. Dat was goed, hè? Nu? Dat rustige stuk was veel, met veel meer overtuiging gespeeld. Ja. Een kers op de taart eigenlijk van uw hele carrière als de kast. We staan op 34 hier en uiteindelijk resulteert dit in 2 concerten hier in de Oosterpoort. We hebben nog het opnemen binnen op 13 november en op 14 november in Ahoy. Dus daar werken we heen. En ja, daar zijn we dus al oorlog mee bezig, want dat is fantastisch. Nou zat hij er zonder ruis. Ja. Dat is het. Dat is echt al heel mooi. Dat hebben ze maar heel goed. Hoe je het hier hebben, hè? Ja, maar ik zit al liever daar. Ik wil nou wat doen, want ik wil daarheen, want het is, hier gaat het om nou, voor die opnames. Ik moet daar gewoon zitten. Gewoon. Ik kan het nou niet beoordelen. Dus gaan we nou foto doen, wat doen we nou? Luister. Luister niet, ja.